Nou, weer in Wageningen. Ja, en natuurlijk is het integratie, want Friesen zijn hartstikke leuk. Toch, Sybren? Ja, ik vind Friesen hartstikke leuk. Hartstikke leuke mensen en zo. Ja, en wij van het WSSV zijn natuurlijk echt de leukste Friesen hier in Wageningen vinden. Ja, de Friesen die zijn heel erg stug. Ja, ze zijn ook vooral heel koppig. Vooral It's Klompwaker, ik heb er ervaring mee. Maar ja, voor de rest wil ik er liever niks over kwijt. De positieve zin hier, maar Hallo, Friese jongens en meisjes! hey, je hebt nog 4 mensen. Oh, ja nee, maar zoveel tijd heb ik niet.